Dames en heren, dit is nogmaals Jos Bosmans van Hoek de Pluts van de Ramp, dames en heren. Het is inderdaad hetzelfde, die VTM ligt nog altijd plat, dames en heren. De Russische bouwmafia is er van deur met de funderingen van dat gebouw, dames en heren. Dus het ligt ongelooflijk plat. Morgen is ook goed nieuws, dames en heren. Het showorkest is gearriveerd. Hier is de Eugène. Hier is de Eugène. Eugène Flagey, dames en heren, met zijn gouden harmonie en al op zijn orreltje, dames en heren. We moeten er eerlijk in zijn, dames en heren. Zijn altijd geen kloten te beleven, dames en heren. Dus we gaan gewoon een mop vertellen, dames en heren. Namelijk de mop over de kiekvus en de rager, dames en heren. De kiekvus en de rager. Ja, oké. Okay. Er was eens een kiekvus, dames en heren, en die zat op een lelieblad op een vijver, dames en heren. En ineens ziet die kiekvus het dreigende silhouet van een rager. Hé, hey, kiekvus, zegt die rager. Godde, ga mee met mij naar de voetbal. Die kiekvus antwoordt, ja, zegt hij. Morr, dan wil ik wel op de tribune zitten. Hoor dat die rager antwoordt, hey kiekvus, eet ga jij je eigen al eens bekijken? En dan antwoordt die kiekvus wel, nee, moet ik je wel, een GSM. Ik wel, GSM. Ja, dames en heren. Oké, dan komen we na, dames en heren, met dus de café-truc. Wacht. Je hebt hier dus een bierglas en een bierkurtje en hier heb je een bakstien, dames en heren. En de vraag is, hoe kreeg je die een bakstien naar deur dat bierkurtje in dat bierglas zonder dat bierkurtje kapot te doen? Ah wel, dames en heren, dat gaat gewoon niet. Zo, tot zover Jos Bosmans van Hoek de Pluts van de Ramp. Van Hoek de Pluts van de Ramp. Ja, dames en heren. Amai. Kunnen we terug smaten, dames en heren. Pff.